Regen aan de sluis. Somber trekt de binnenvaart voorbij. Vlaggen huilen deze zomer. Dalen af in de diepte van de sluis. En drijven geruisloos verder naar wildere water. Nou, ik werk sinds een jaar of 7-8 huur ik een pand hier aan de sluis 0. Dat zegt ook Bos. Ik ben zelf in Den Haag geboren. Dus er gebeurt hier van alles wat. En ja, het inspireert daardoor heel erg om dingen te doen. Wanneer je de hele dag stil in een bos iets zou moeten vormgeven, dan word je geïnspireerd door een specht en een eekhoorn en drie boompiepers misschien. Maar hier gaat de hele dag door. Je ziet logos op vrachtwagen, je ziet vreemde vrachten op boten, je ziet rare mensen. Er gebeurt van alles aan de sluis. En vooral die onrust, ook de last die je soms hebt van het trillen van de motor, wat je dan tot diep in het pand hoort. Dat stoort, maar dat werkt ook weer juist, dat brengt je continu in een nieuwe hoedanigheid om dan tot dingen te komen. En daardoor iedere keer nieuwe producten uit voort. En er gebeurt altijd wat. Voor of begin van deze zomer zat er een boot vast tussen de sluisdeuren. En dan denk je, ja, toch een schipper die toch al vele jaren gebruik maakt van de Brabantse waterwegen, dat hij toch voor elkaar krijgt om een boot klem te zetten. En dat je dan vervolgens in de sluis een aantal andere boten hebt die met verenigde krachten dat ding weer door de deur naar buiten proberen te duwen. Nou, en dan varen ze achteruit en dan gaan ze allemaal weer, zwaaien elkaar een goed weekend. Nou, dan hebben wij weer 2 uurtjes wat gedaan. Dan zei je ook, wij kunnen weer verder achter de computer. En, lekker industrieel, niet te poëtisch, gewoon een functionele bak met water die ook vol en leeg loopt. En dat vind ik het mooie eraan. En verder niet speciaal een poëtische plek. Althans niet vanuit klassieke poëzie, een mooi boompje met een houten schuitje erin. Er komt nou weer een enorme boot binnen. En dat stinkt en dat vind ik prima.